De Expo Caribië, dat heb ik opgezet nu bijna 25 jaar geleden. Met het promoten van de 6 eilanden in de Caribië en in Nederland. Het programma dit jaar is onderwijs. Dit jaar is dat uitgegroeid. En dan hebben we natuurlijk diverse onderwerpen. Ja, dat gaat over klimaatverandering, over financieel natuurlijk, dat is ook een belangrijk onderwerp. Maar meer het zaken doen, onderling, met bedrijven. Want deze keer hebben we veel bedrijven hier uit Nederland. Zaken doen met Aruba, met Sint Maarten en met Curaçao. En daar ben ik nu in geslaagd. Afgelopen jaar kon het niet door corona. En daarom hebben we ook nu bijna 110 bezoekers op dit moment uit de 6 eilanden. Nee, uit de 6 eilanden. En veel mensen uit Nederland die komen bezoeken. Dus er zijn veel afspraken gemaakt met de statenleden hier in Nieuwspoort. We hebben ook alle zalen afgehuurd in Nieuwspoort. Er is veel belangstelling uit de politiek van de Eerste en de Tweede Kamer. En vanuit de media. Daar ben ik ook wel een beetje blij mee. En die zijn morgen ook allemaal aanwezig. Het is zeer belangrijk dat de Caribisch deel van Nederland ook contact houdt met het Europees deel van Nederland. Dat staat morgen ook in de lezing. Bijvoorbeeld meneer Koos Sneek van Sint-Eustatius. Zaken doen binnen Nederland. Duurzaam zaken doen in Nederland. Ik heb die papers een beetje ingezien. Maar wat Sint-Eustatius laat zien bijvoorbeeld, en Aruba morgen ook. Ja, dat is wel dat ze elk jaar of ieder jaar komen ze ook over om hun eiland te promoten naar het bedrijfsleven. En dat is een van onze krachten, dat het allemaal lukt op dit moment. En morgen is ook een aandacht democratische tekort dat soms op je eilanden ziet in uw programma. Ja, morgen hebben we dus 25 sprekers. Panelleden. Het gaat over mensenrechten. Daar is dan de voorzitter van, mevrouw Jacobine Geel. Die is een autoriteit op mensenrechten. En daaromheen hebben we dan 8 panelleden van diverse eilanden die daar een praatje gaan doen. En dan de tweede dag hebben we dat met onder supervisie van Ernst Hisbelin. En het gaat over de gelijkwaardigheid van wetten in het Koninkrijk. Dus dat wordt morgen dan, of wordt donderdag, wordt dat goed aangegeven. Ja, en daar is heel veel animo voor dat onderwerp. En het idee van deze jaars thema, hoe komt dit nou? Nou, het idee is gekomen naar een knatte in de Amigo van 18 januari. Die heb ik ook bij me. En er stond het thema in. Premier Rutte benadrukt gelijkwaardigheid binnen Koninkrijk. Ik heb dat bewust bewaard een jaar. Ik hoor alleen maar van de eilanden, en daar gaan we congres ook over. Dat is ook dat het helemaal niet gelijkwaardig is in het Koninkrijk. Dat hoor ik. En daar heb ik sprekers omheen gevonden, vanuit de 6 eilanden. En dat gaan we promoten, of dat gaan we presenteren. Ja, en dat is dan, misschien moet u dat terugkomen, het staat ook in mijn brochure. Maar hier hebben we veel sprekers op topniveau die dat aangekaart. Het zijn dus wetenschappers, zijn mensen, maar vooral ook statenleden. Want die zien niet die gelijkwaardigheid. Die zien echt niet de gelijkwaardigheid. En door dat thema van januari, is nu een jaar geleden, heb ik opgepakt en doorgegaan. Ik ben doorgegaan om dit te laten zien. En dan kun je zien wat in een jaar gebeurt. En dat niet alles is uitgekomen wat de politici of de bevolking dit meemaken in het afgelopen jaar. Want ik zie het dus niet. En dan hoop ik dat we dus aan het einde van dit congres dat een beetje gelijkwaardigheid samenkomt. En voor volgend jaar is er ook nog een Interexpo? Volgend jaar zijn we gevraagd. We zijn gevraagd om naar de bovenwinden te gaan. Het liefst blijf ik bij ons in de regio. Maar de bedoeling is Sint-Eustatius en Sint Maarten in combinatie met Aruba en of Curaçao. December volgend jaar. Waarom december volgend jaar? Dan zijn wij op de hoogte wat het hele jaar in de politiek is gebeurd. En hoe de begrotingen zijn. En wat er allemaal gebeurd is aan gesprekken. En dat kunnen we dan weer aankaarten. En dan heb je dus een goed congres. Als ik het midden van het jaar doe, dan heb je maar de helft minder informatie.